Ik denk dat Scott heel ontwapenend werkt op mensen. Hij heeft een bepaalde gunfactor. Hij is heel vrolijk en hij is optimistisch en komisch. En daarbij denk ik dat Scott een enorme vechter is. Dat het hopelijk een inspiratie kan zijn voor mensen die soms ook een moeilijke tijd hebben. Scott is geboren op 12 maart 2021 naast het Utrechtstadion en naast Conclusion, naast mijn werkgever. En alles leek eigenlijk een normale zwangerschap te zijn en niks te zien op de echo's. Dus de bevalling leek eigenlijk normaal te gaan. Alleen verliep dat anders. Op het moment dat hij ter wereld kwam bleek het toch allemaal heel anders te zijn. Alles in ons gezin hing een beetje aan een zijden draadje. Kijk, wat toen nog niet duidelijk was, maar wat eigenlijk later pas duidelijk werd, is dat Scott het Noonan-syndroom heeft. Ja, het Noonan-syndroom is eigenlijk heel veelomvattend. En dat betekent eigenlijk dus dat je in Scott's geval verlaagde spierspanning hebt. Hij blijft kleiner van stuk dan zijn andere leeftijdsgenootjes. Hij heeft een verdikte hartspier, vernauwde longslagader. Zijn gehoor is minder goed dan bij andere kindjes. Hij heeft een waterhoofdje gehad. Hij heeft eigenlijk in zijn eerste 3 jaren heeft hij 7 operaties gehad. 2 aan zijn hart, 2 aan zijn hoofd en nog wat minder grote ingrepen. Maar toch al best wel heel veel op zo'n klein jong leventje. Dat waren heftige tijden in het WKZ. In totaal heeft hij daar een week of 12, 13 heeft hij er wel gezeten van zijn leven. En de langste opname achter elkaar was denk ik een week of 7 in oktober 2021 toen hij met ernstig hartfalen was opgenomen. En Scott heeft daar toen 2 operaties ondergaan in korte tijd. 2021 heeft ons wel wakker gemaakt. 2 weken na de geboorte van Scott voelde ik een knobbeltje in mijn borst. Naar het ziekenhuis geweest, toch foute boel. Borstkanker, ja. Alles in ons gezin hing een beetje aan een zijden draadje. We leven echt een beetje in het nu. We zien dat Scott het nu goed doet. En zolang het eigenlijk met hem goed gaat, gaat het met ons ook goed. De dokters zijn allemaal heel aardig voor hem. Iedereen is begaan met hem. Dus daarmee heeft hij wel een bepaalde band. En hebben wij ook een bepaalde band met het WKZ. Aan de ene kant is het WKZ een hele zware plek, een moeilijke plek met heel veel vierkante meters aan leed. Aan de andere kant is het ook een plek waar mensen hoop krijgen en waar hoop gegeven wordt. Want je hebt daar de beste artsen van Nederland werken. En op de IC werken fantastische mensen, in het hele WKZ werken gewoon hele goede mensen die weten wat ze doen. En heel veel kindjes beter maken. De meeste kindjes die daar komen worden beter gemaakt. En Scott is er één van. Zo, high five! We gaan met de selectie naar het WKZ in Utrecht. En het is een bijzondere dag vandaag voor een speciale jongen genaamd Scott. En heeft zelf ook heel lang in het WKZ moeten liggen helaas. Maar we willen hem graag verrassen met iets leuks, dus daar ga ik zo meteen over handelen. Oeh, Tess, zag je doelpunt? Kom mannen. Ja. Yes! Goed zo. Ik heb een verrassing voor je. Een mooi beertje. En deze is denk ik nog wel leuk. Zullen we hem samen openmaken? Trek hem maar open. Kijk eens. Zie je dat? Echt shirt van Utrecht. Zie je ook wat er achterop staat? Je eigen naam. Met een mooi nummer. Je mag hem vasthouden. Alsjeblieft. Zal ik kijken? Kijk maar Tessa, laat de foto. Ja, daar dacht hij mee. Ik weet niet of het kan. Kijk eens aan. Ja. Hé Scott, jij bent Scott hè? Nee. Nee. Is een beer. Ja. Ja. Ja, die hebben we dan niet gelijk links, maar... Dat is Scott. Scott is 4 jaar. Hoi. Hey, welkom.
Beetje verleuren. Kijk, Scott was een heel moeilijk geval toen hij opgenomen was in het WKZ. Niemand wist eigenlijk helemaal wat hij had. Scott had een gaatje tussen zijn boezems in zijn hart, onder andere. En dat veroorzaakte onder andere zoveel hartfalen bij hem, dat hij dus er bijna niet meer geweest was. Dus de hele raad van cardiologen heeft zich gebogen over wat Scott eigenlijk mankeerde en hoe het zo erg heeft kunnen ontwikkelen met zijn gestel op dat moment. Ja, ik ken Scott al sinds hij heel erg klein was. We hebben toen ontdekt dat hij een hartafwijking had. En dat ging de eerste maanden van zijn leven best wel goed. Maar toen hij een half jaar oud was, toen kwam hij daar behoorlijk van in de problemen. En heeft hij lang bij ons in het ziekenhuis gelegen. Heeft hij ook meerdere ingrepen aan zijn hart moeten ondergaan. Dus dat was een ontzettend heftige periode. En gelukkig gaat het qua hart een stuk beter tegenwoordig. En zie ik nu 2 keer per jaar bij mij op spreekuren in het ziekenhuis. Yay! Utrecht! Ine, opa! Oma! Yes! Ga je? Ja. Oké, gaan we vliegen. Als ik zie hoe enthousiast en levendig hij nu is, hoe hij aan het genieten is van deze dag, ja, dat is waar ik het voor doe eigenlijk. Ik ben heel trots hoe Scott zich iedere keer weer heeft kunnen herpakken. Na iedere operatie en iedere keer is hij weer sterk gebleven. En iedere keer dat wij er doorheen zaten van, oh jee, gaat hij het redden, gaat hij het niet redden, heeft hij zich toch weer, heeft hij zich toch heel sterk bewezen. Dus dat geeft ook hoop op de toekomst. Kom maar. Doei doei. Scott is erg in het zonnetje gezet door FC Utrecht en door Conclusion als mascotte van het WKZ. En er zijn heel veel mooie dagen geweest. Hij werd verbazingwekkend veel herkend vanochtend toen we inderdaad hier rondliepen. Dus dat is een goed teken. Dat betekent dat de campagne in ieder geval goed zijn werk doet. En dat Scott ook tot de verbeelding spreekt en dat het verhaal tot de verbeelding spreekt bij mensen. En dat is denk ik de bedoeling. Het is vandaag Kids Day en dus is de bus van de kinderen die op allerlei manieren te maken hebben met het Wilhelmina Kinderziekenhuis hier eventjes verderop. Een onvergetelijke dag moet het worden voor hun en de stralende combi's hebben wij al gespot. Ik vind het heel mooi dat we na alle opnames in het WKZ en na alle operaties die Scott heeft ondergaan, dat hij hier zo vitaal en sterk op het veld mag staan en dat hij zo'n mooie dag hier mag beleven. Dus daar genieten we extra van. Ik denk dat Scott heel ontwapenend werkt op mensen. Hij heeft een bepaalde gunfactor. Hij is heel vrolijk en hij is optimistisch en komisch. En daarbij denk ik dat Scott een enorme vechter is. En dat het hopelijk een inspiratie kan zijn voor mensen die soms ook een moeilijke tijd hebben. Dat je weet van het hoeft niet altijd lang slecht te gaan. Er zijn ook periodes in je leven, na zelfs zo'n dieptepunt als wat Scott heeft meegemaakt, dat je ook weer kan opkrabbelen. En dat hij met de juiste hulp weer een dag als dit mag meemaken.